Komt hier al een beetje in de kerststemming? Dat is natuurlijk een beetje een vreemde vraag om die in oktober al te stellen. Maar bij de diverse tuincentra in onze regio, daar zijn de kerstshows al begonnen. Tom Belendonk ging naar de opening. Oktober is toch een beetje de maand van de nieuwe tradities. Want Halloween, dat hadden we een aantal jaren geleden nog niet. En het Oktoberfeest, dat vierden we alleen in München. Een andere gloednieuwe traditie is de start van de kerstmarkten bij de tuincentra. Ook die beginnen in oktober. Oktober staat garant dat dan eigenlijk heel veel feesten beginnen. Er komen steeds meer nieuwe tradities. Maar één traditie, die is er en die zal er ook altijd blijven. De opening van de kerst in Vlodrop. En zit je al in de kerstsfeer? Oh, jawel, helemaal. Alleen weten we niet wat we moeten koken. Dan komt mijn vriendin, die heeft al veel gekocht. Heb je al veel gekocht? Ja, die heeft de boel al leeg gekocht. Ja, heb je al veel gekocht? Ik heb het, ja, kijk het, zie je. Zit je al helemaal in de kerstsfeer? Het begin is gemaakt, hè. Ja, ze doen nog een beetje make-up. Dan kan ik dat allemaal een beetje arrangeren. Dan kom ik de eerste dag bij je voorbij. Dat is heel goed. Dat doe ik, ja. En ook binnen komen koken. Zo, Ja, tuurlijk. alsjeblieft zeg. Binnen kunnen koken. Goh, wat zegt dat van, hè? Ik zie TV11. Kijk, je moest TV11 kijken, dan weet ze alles. En dan staat dan uit te koken, maar die smikkelen erna, dat gelooft ze gaar niet. Zo. En het belangrijkste is eigenlijk het wienke. En dat mis ik eigenlijk. Helemaal met ik met. Dat mis ik eigenlijk hier, hoor. Dat is waar. Hebben ze geen wien aan de gooien. Dus is het hier werd ook gedronken. En ik drink er gerne met. Rosa. Wat kind ze nog beter hebben, dat is met zo'n jonge dames. Ja, af en toe moest ik eens een ding ook op de show wat pakken. Want nu kan ik het zien komen en normaal krijg ik het. Tuurlijk, dat nemen we mee, hè. Kijk eens, alsjeblieft. Rosa, wat heb ze gekregen? Glühwein. En heb je mooie plantjes gekocht? Ja, ik heb dit op laten maken. Ja? Heb je dat laten maken? Oei. Ja, ja. Ik wil niet zeggen dat je het beter kent, maar ik had er wel, jawel, ik had er ook wel een Anja gelachen. Ja. Mooi. En je kunt beter koken. Maar wem kan beter koken? Oh. Ja, ik kan ook. Ja, ik kan zo goed koken. Ik kan heel goed koken. Ik heb les van bij mensen wel, met een dames van 15 of zo gaat, 14 man. En een heerlijk vispannetje gemaakt. Aha, en is dat een favoriet voor te koken? Of, Nee, ik ga van alles koken. Ja? Ja, heel graag. En die man bij ons, mijn man en mijn mins en mijn zoon die eten Ja, ik ook. wil zeggen, die mens en die man, hoe Nee, je toch wel mijn mins en mijn zoon die eten ook heel graag, heel lekker. Ja. Hij moet dus wel een keer afgeslonken. Ja, ja. Fijn. Ik kijk al dagen naar hem. Daar heeft hele mooie muziek ook nog. Oh. Weet dat men kunnen Oh, dat moet ik ook. Dat oud men. Ja, zie, oud man. Oud manke. We zijn weer aan de zuip. Oh, ik heb dat op televisie. Ja, zeker, tuurlijk. Ja, toch wel, nee. Wie heet er? Sushi. En ja, dat is er. 9 weken. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. There's no signs of stopping, and I brought some corn for popping. Lights are turned down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight. Dus de zus, de vrouwen zijn me niet klein genoeg. Ah, groot genoeg bedoel ik. You better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming.